De link naar het afgeprij de product is vast gezet in de eerste reactie, dus vergit die zeker niet te checken als je geïnteresseerd bent wanneer je op zoek bent naar een betrouwbare en krachtige autolader, is het belangrijk om te weten waar je op moet letten. Denk alla snelheid, compatibiliteit, veiligheid en natuurlijk het gemak van gelijktijdig meerdere apparaten opladen. De Portentum Dual Simultaneous Car Charger 60W Sprint hier direct in het met 10 indrukwekkende specificaties. Deze autolader biedt namelijk de mogelijkheid om 2 apparaten tegelijkertijd op te laden met in totaal vermogen van 60W. Dit wordt verdeeld over in USB-C PD poort van 30W en in USB-A-QC poort van 30W. Hierdoor kun je bijvoorbeeld je iPhone snel opladen via de USB-C kabel die zelfs al geleverd wordt, terwijl je passager in Android-telefoon of tablet via USB-A kan opladen. Het gemak van een snelle laadkabel erbij maakt het product direct gebruiksklaar zonder extra kosten. Wat deze lader verder onderscheidt, is de slimme bescherming die ingebouwd is dankzij een geïntegreerde chip worden je apparaten beschermd tegen oververhitting, overspanning en kortsluiting. Dit geeft een gerust gevoel, zeker wanneer je dure smartphones en tablets in de auto oplaat. Het compacte en niet bestendige design zorgt ervoor dat de lader stevig in de sigarettenaansteker blijft zitten, zonder dat hij onhandig groot is. Voordelen van deze Portentum autolader zijn onder andere de krachtige dubbele laadmogelijkheid, de meegeleverde USB-C snelladkabel, brede compatibiliteit met iPhone, iPad, Samsung Galaxy en andere USB-C en USB-A apparaten, en de veiligheid die je apparaten beschermt tijdens het laden. Een klein nadeel is dat wanneer je beide poorten gebruikt, de totale 60W verdeeld wordt, waardoor elk apparaat maximaal 30W krijgt. Dit is echter voor de meeste smartphones en tablets nog steeds ruim voldoende voor snel opladen. Al met al is de Portentum Dual Simultaneous Car Charger 60W een slimme aankoop voor iedereen die onderweg zijn apparaten snel en veilig wil opladen. Vergeet niet, de link naar het product met korting is vast gezet in de eerste reactie, dus profiteer daarvan voordat de aanbieding voorbij is.